Met Arun Kumar Jadunat Mizir, de directeur van Economische Zaken, gaan wij vanmorgen praten over de laatste ontwikkelingen op het ministerie van Economische Zaken, Ondernemerschap en Technologische Innovatie. Welkom en goedemorgen. Dank u wel, heer Hiwet. Ja, om gelijk te anticiperen op een opmerking van de heer Berensteen, heeft hij aangegeven dat de regering zou moeten werken aan importvervanging. Want we importeren te veel. En dat maakt dat we toen vraag idee naar de US dollars. En u bent ook verantwoordelijk voor dit stuk, meneer Arun Kumar. Hoe kijkt u naar deze opmerking? Heer Hiwet, inderdaad. Dit verhaal, of ja, die kwestie van importvervanging speelt eigenlijk nog een heel tijdje. Het is niet iets van nu. Maar ik moet u natuurlijk terugvoeren naar het feit dat we natuurlijk partij zijn van diverse handelsverdragen. En je mag niet van de ene op de andere dag zeggen je wilt geen importen meer hebben. Dus laten we dat even vasthouden. Okay. Ik ben het helemaal eens met het feit dat we duidelijk moeten gaan vervangen. Je moet hem reguleren. Ja, laten we daarmee beginnen. Je moet hem reguleren. Maar dat gaat ook niet 1, 2, 3. Je moet ook je productie op peil houden. En dat is belangrijk. We kunnen zeggen, we gaan niks importeren, maar je moet je productie opvoeren. En daar zitten wij van het ministerie ook aan met het directoraat ondernemerschap. Om ook ondernemers zodanig minded te maken. Dat luister nou, laten we dat sap niet meer importeren, maar laten we als vroeger tropica sap drinken. Ik noem maar wat, hoor. Of blijkoesap en dat soort toestanden. Dat ook heerlijke sappen. Ja. En gezonde sappen ook nog. Dus dat is een klein, maar het is een brede discussie, hoor. Ja, ja. Het is niet zo 1, 2, 3 dat we direct morgen zeggen we gaan het vervangen. Het werkt niet zo. Ja, ja. Maar het zou wel helpen om die vraag naar US dollars te laten afnemen. Ja, inderdaad. Want kijk, elke import moet je US dollars en andere convertibele valuta ter beschikking hebben. En we proberen zoveel mogelijk. Iedereen weet dat het is weliswaar niet alleen een effort van het ministerie van EZ. Je hebt daardoor ook het ministerie van Financiën, Centrale Bank en de Deviezencommissie met wie er continu overleg wordt gevoerd om in elk geval die valuta ter beschikking te stellen van die importeurs. En als je importen hebt, dan moet je dus de meest basale zaken kunnen importeren. En daarvoor moet je wel dit geld hebben. Ja, er zijn heel veel uitdagingen op het ministerie, waaronder de beheersing van de winkelprijzen en de controle. Hoe verloopt het? Want toen we terug, dan president installeren we een commissie, een vliegende brigade. Ja, en de man gaat naar Roko. Dus we zijn benieuwd wat de ervaringen zijn geweest op het veld. Oké, heer Hiwet, kom ik daar aan vast aan. Inderdaad is die vliegende brigade geïnstalleerd door de president. Het is een unit bestaande uit de economische controledienst van economische zaken, het KPS, functionarissen van het Korps Politie Suriname en functionarissen van het kabinet van de president. Daarmee is er een continu overleg en wordt continu ook geëvalueerd. Die brigade treedt op tegen ongebreidelde, laten we dat vooral zeggen, ongebreidelde prijsstijgingen. Niet alleen, maar ook als mensen zich beschuldigd maken aan onderfacturering en dat soort toestanden. Daar kom ik straks op terug. Belangrijk is dat als iemand een prijs in de winkel, en laat me dat vooraf zeggen, ja, heer Hiwet, want voer maar Abbasan, je gaat niet op een heksenjacht. Ja, in een gofus kopa winkelier of een nakama aan een lineaal. Nee, dat werkt niet zo. Je gaat met die man praten. Het probleem is, je moet vermanend optreden. Ja. En als 10 in de fout gaan, doen 20 wel de juiste zaken. Ja. Weet je, dus dan moet je niet generaliseren. Wij hebben een systeem en inderdaad, anticiperend op uw vraag. Er is inderdaad opgetreden tegen een x-aantal winkeliers. Maar die verschillen van, niet alleen prijsstijgingen, ook onhygiënische toestanden. Je hoeft niet eens bij biogeten werken om te weten als vlees op de grond wordt gezet, dat moet worden geconsumeerd. Kan nooit goed zijn. Dus dat soort zaken wordt meteen gesloten. Daar is een aanmaning heeft daar helemaal geen zin. Maar als het gaat om prijzen, dan is er natuurlijk ook een ander chapiter dat mensen ook wel moeten weten dat je hebt een prijscontrole moet je baseren op een wettelijk kader. En je hebt winstmarges die je mag bijhouden. Maar je mag aanhouden. Je mag niet boven die winstmarges.
En de eerlijkheid gebied met het zeggen dat de winkelman, nee hoor, minimaal, de maar maximaal. Als het 25 is het 25. Ja. En waar het is 26, dan heeft hij een probleem. Ja. Dan wordt er vermaand opgetreden en als die man gewoon doorgaat, dat is een van die dingen, wordt die winkel wel meteen gesloten. En dan moet hij alles in orde maken, zijn facturen tonen en dat soort toestanden. Dat is voor de economische controledienst en dan gebeurt dat ook wel. Anderzijds zijn er ook, wat dat is belangrijker, daar, dat we smokkelwaar in ontvangst, in beslag nemen. Ja. U begrijpt die kwestie van sigaretten. Als die mannen sigaretten smokkelen, want je hebt accijnsen die je moet betalen op sigaret en drank. Ik zal u vertellen, om mijn sneeswinkel aan gewoon winkelier. Gewoon winkelier. Het is een winkelier. Hè? Die winkelier kan niet verklaren hoe hij komt aan zoveel drank zonder een zegel. Dan weet je dat er iets mis is. Ja. En de staat loopt voortdurend deze inkomsten mis. Okay. Het zijn aantal miljoenen dollars op jaarbasis. En u begrijpt, als ik praat over aan de SRDI, het zijn miljoenen dollars die we derven op basis van deze manier van smokkelen. En daar zijn we nu hard aan opgetreden. Er wordt nu geëvalueerd hoe we verder die zaak gaan finaliseren. Ja, maar hoe horen we aan toemamba? Nee hoor, want toen man. Of hoe aan toemamba ko in kaart? Nee, hoe horen we aan toen man. Plus hoe aan toen man in kaart. Maar isap jabino katak alasani. Oké. Dus in elk geval, er wordt gewerkt. En wat dat betreft, die smokkelaars, ja, daar mogen ze natuurlijk heel veel hun borst nat maken. Want de zaak is al in kaart gebracht. Ik heb de heer Alleen vaker gesproken, ook hier in Matentaki. En de consumentenkring heeft altijd aangegeven dat een consumentenbeschermingswet ingesteld moet worden om de consumenten te beschermen. Klopt. Zou dat niet duurzamer werken om de prijzen te controleren en te beheersen, meneer Jadunat? Dus, komt er aan, het is waar. Wet aannemen is 1, implementeren is 2. We weten in dit land, je moet die zaken kunnen handhaven. We hebben goede wetten. Ook met betrekking tot specifiek deze consumentenbeschermingswet heb ik persoonlijk ook aangewerkt. Het is een goede wet. Het is inderdaad om de consument te beschermen. Niet alleen tegen prijsstijgingen, maar ook tegen neppe artikelen die je koopt. Een hydrofoor die morgen, een kraan die 2 dagen gaat. Al die toestanden. Dus het is een heel pakket. Ja. Maar ik zeg nogmaals, heer Johan. Je mag de beste wettelijke regelingen hebben. Maar als je geen controlemechanisme en handhaving hebt, dan heb je het liever niet. Dus we moeten ook daarin onze efforts stoppen. En dat gebeurt ook wel. Want we hebben inderdaad ook, ik ga u een gek voorbeeld geven. Is weliswaar niet eens een aangelegenheid van EZ alleen. Maar ik zei u eerder van, we zijn nu bezig met financiën, de vicecommissie en de centrale bank continu bezig overleg te plegen om in elk geval de valuta ter beschikking te hebben voor de basale importen. Eerste levensbehoeften, strategische goederen. Je moet eten. Ja. Dus, en die mannen moeten die dollars hebben op basis waarvan ze die prijs kunnen vaststellen. Waarom? Wat hebben we gedaan? Een van de flankerende maatregelen, want dit is zo bij Taki, na exportopbrengst. Mensen die exporteren, de wet zegt het, moeten dat geld niet in het buitenland houden. Laten we dat gewoon ruw zeggen. Ja. Er zijn bepaalde manieren dat je het wel kan doen, maar moet je het kunnen aangeven hier. Ja. Maar de wet zegt, elke export moet je hier te gelden maken. Je moet dat geld moet terugvloeien naar de banken, naar Suriname in het algemeen. Ja. Wat gebeurt er? We hebben nu gesteld, alles wordt, maar 30% van die exportopbrengsten moet je verkopen aan de centrale bank. En dat is tegen de koers, alleen dat die centrale bank wat meer dollars heeft om te interveneren. Ja, dus op meneer Swami Girdari, amana secretaris voor Vereniging van Exporteurs, amantaki, de man doet tegen een maatregel, want die maatregel zou per 1 maart ingaan. Is al ingegaan, ja. Ja toch, maar amantaki, teleman exporteer volgens straatkoers. Maar de man want dat land die moest zeer de dollars had de man verdiend, naar een sweti. De man zeer a dollar volgens een koers voor centrale bank. En de man dat is een beetje oneerlijk. Want midden kan exporteren voor een koers voor 20 of 18, dan moet je die 14 of 16. Dat is lastig toch? Heel wat moet je eerlijk. Goed, dat kan staan vast aan. We leven in Suriname. En die meneer heeft gelijk. Ja. Ergens heeft hij gelijk. Maar we hebben ons gecommitteerd om samen dit land op te bouwen, toch? Ja. En iedereen moet zijn bijdrage leveren.
je exporteert, je verdient. En ik zeg, daarom die 14 was toen niet, die 14, zoveel was die, heeft de centrale bank dat ding gebracht naar die 1630. Maar wanneer ga je die 1630 op dat geniveleerd niveau hebben? Als je die dollars krijgt. En van wie moeten we die dollars krijgen onder andere? Van de exporteurs toch? Ja. Dus, maar nogmaals, dat ding is volgens mij, ze hebben een misvatting. En ik ga me wel sterk maken om dus de communicatie met ze op te voeren. Het gaat erom, heer Hiwat, je hebt niet 100%, je gaat 30% maar inwisselen tegen die centrale bankkoers. En de rest mag je houden om je eigen betalingen te verrichten. Overigens, je hebt ook het SRD nodig, toch? Ja, ja. Ik begrijp wat ik bedoel. Klopt, Ik klopt. zeg niet dat de meneer ongelijk heeft. Ik bedoel, maar het is niet dat alleen. Je moet het in een breder perspectief bekijken. En per 1 maart is die maatregel ingegaan. Nu leven we 8 april. Heeft u al moves gezien? Ja, dus inderdaad. Dus dat is natuurlijk anomie, maar dat is de centrale bank. Ja. In dat overleg, inderdaad. Er komt wel wat binnen, maar er komt nog niet zoveel binnen. Oké. Als je, noem maar een voorbeeld. Als er voor 50 miljoen is geëxporteerd, moet die bank tenminste 30% van 50 miljoen hebben ingewisseld. Ja, ja. Helaas is dat nu nog niet zo. Maar, komt daar aan vast aan, het is een nieuw systeem. Mensen zijn misschien nog niet gewend geraakt, want de banken moeten ook erbij betrokken worden. Want je stort het bij de bank en de bank neemt het en jij zegt op meneer Hiwat zijn naam, ga je 30% inwisselen tegen de centrale bank. Maar de bank en die exporteur hebben daar een aparte relatie. Ja, daar komen we niet aan. Maar het moet gebeuren. Ja. En waarom het moet gebeuren? Dat is een algemene beschikking. En een algemene beschikking is een wettelijke uitvoerende regel van de deviezenregeling. Oké. Ja, meneer Arun Kumar, Adoranik Jurukba, maar we gaan toch even een laatste vraag stellen. De prijzen van bootjes en spaceolie zijn gestegen. Hoe komt dat? Want dat nou aan de basisbehoeften, de isap saranaman voor bootjes Nee, en daarmee gebruik voor olie. Ja, allemaal willen wat boten, Ja. inderdaad. En wat dat betreft ben ik het helemaal eens. Maar daar zijn er ook andere externe factoren aan verbonden. De wereldmarktprijs van spijsolie en van boter is enorm gestegen. En dat heeft te maken niet alleen met die COVID-pandemie, maar een x-aantal andere factoren die niet binnen onze invloedssfeer liggen. Wat gebeurt er? En kijk, je kan het ook volgen, wij van EZ volgen de prijzen. En we zien het inderdaad. Graan, want dadelijk kun je wat tegen me bakatak blond stegen. Maar Ja. het is logisch, de graanprijs is gestegen. De brandstofprijs is ook gestegen. En als die dingen moeten worden vervoerd naar hier, was het zo, laten we dat met een voorbeeld illustreren hoor. Want we allemaal wat Taina konden en we gaan ons sterk maken om dit mooie land inderdaad mooier te maken dan het is. Dus als die mannen die vrachtkosten van $3.000 nu calculeren voor $10.000, dan weet je dat die importeur, hij is geen filantroop, hij gaat het doorberekenen. Ja. Op wie? Op u en ik. Ja, maar a taxi matif mi amai tegen mi tak ja, de mij kon altijd nou een verhaal dat internationale marktprijzen zijn gestegen. Maar de prijzen zakken internationaal, dan is dat omusnesi of een winkelier is zakken de prijzen ook toe in de winkel. Van zit dat door dat? Apis door dat nou inderdaad een valide argument a taxi matifi abi, omdat mi ang ayo ook toe tek taxi, dus men begrijpt de situatie, wala malana sta naman. Belangrijk in deze is om inderdaad all hands on deck, met z'n allen. Niet alleen, ik persoonlijk hoor, vind ik dat als die prijs stijgt, dan ga je dat merken in die winkels, maar als die prijs op de wereldmarkt daalt, wat weliswaar afgelopen tijd niet is gebeurd, Ja. zou je het in principe ook moeten merken in de winkels. Ja. In het verleden, Ja. het verleden is het wel zo vaak voorgekomen dat prijzen zijn bijgesteld naar beneden op basis van de ingediende facturen. Dat weet ik wel uit mijn ervaring. Maar ik zeg nogmaals, en u zei altijd, het is belangrijk dat we met z'n allen. En ik zeg je, die vliegende brigade gaat niet 7000 winkels kunnen controleren met 70 mensen. Laten we heel eerlijk zijn. Ja. Die consument is de grote controleur voor zichzelf. Ja. U bent het met me eens. Ja. Als wij gezamenlijk dit land tot grotere hoogte willen brengen en waarbij we de toekomst voor onze kinderen en onze kindskinderen, dan hebben we geen enkele andere keus dan harder te werken, harder te arbeiden en met elkaar samen naar grotere hoogte te gaan.
Dank u wel. Ja. En de boodschap was duidelijk. Heeft u tot slot nog Ja, iets toe te nee, voegen? nee, nou, inderdaad. Dus Die ik kan kwestie- tak na eens mijn camera boen snel. Ja, nee, Takanga is in de camera. Ik wil alleen maar uitleggen dat wij, in elk geval van het ministerie van EZ, alle pogingen doen om in elk geval dat prijspeil zodanig beheersbaar te maken dat het eigenlijk voor het volk heel betaalbaar zal blijven. We werken dag en nacht om in feite datgene voor de meest basale producten, ja, we praten niet over luxe producten, dat is uit den boze, maar in elk geval is het Samyang, dat in elk geval heeft de regering zich gecommitteerd om dat gedeelte in elk geval betaalbaar te maken voor de consument. Dat is het wat we willen. Ze zeggen ook, ja, we werken ook aan de toekomst. En Ingrid Mataki, de toekomst, the future belongs to those who believe in the present. Hiermee wil ik het afsluiten, heer Iwan.